Geconcentreerde gezichten en misschien zelfs wat klamme handjes in boetenpost. Daar waart het Frieske dicté voor leerling van de Robalskwal om. Wij vinden meertaligheid heel belangrijk en we hopen dat de band in alle talen haar goed uitdrukken kunnen. En één pad, het heel iets pad, is de stavering van de Friese taal. Dus daarom doen we dat. Zie een zin uit het boek Nee haast, Jaakes Kraaienwaarden voorlezen. Om te zien hoe de streming weer. Maar waar moesten de band nou echt goed om tinken? Dat is natuurlijk CH op de eind of maar de I, de IE en Y. Dat ben al je stroffelstjen. Met de dakjes denk ik dat wel afvalt. Ik denk dat ze daar heel goed mee oefenen. Ja. Dat zit natuurlijk in de Friese methode. Dus ja, dat zit wel goed. Ik heb stiekem jongen, maar dan ben ik gewoon die het zo goed skreun. Dus misschien wordt het wel heel spannend. We hadden de uitslag nog net, maar had je een goed gevoel bij? Beetje. Een beetje. Wat bedoel je met een beetje? Met net. Beetje goed. De kist voor de winst. Ja. Sowieso. Dat is Milan spietig genoeg net slagen. De grote trofee komt wie Femke op het nachtkastje te staan. Zie woon mij maar 6 flaters. Hele opluchting. Want eerst ziet ik zat te trippelen van win ik het net, win ik het wel, win ik het net. De spanning die is er dan nou echt al, want ze had hem woen. En stiekem kwam die winst net helemaal onverwachts. Omdat ik eerst per weekend het provinciale dicté won. Ik vond dat nog wel heel spannend. Ik vind het eigenlijk ook knap van mezelf, ik ben wat hard.